Avec clair dans la pesau que donne bien, dans la Viagra, avec un mot avec le Viagra, le antidépresseur, les autres que les beprin, ils sont petits. Dat is wel mooi. En daar gaan we gewoon tegen met persoon, met persoon de zazakristige persoon. Je zou de haast aan mijn hoek, aan mijn tiskant, ook plaats van maar weer. Bon, zakrist mag hem wat hier figuur gaan. Gewoon dit wil suppleren, met wat ik me draad eruit, wie ze neer, Ivan. Goed, goed. Hoje eu disse que estou a voz de Marguerite, se pena fim, e o Eble a cuidar de pessoas, na grande nave, o mundo da zigeia loja, ele é a vista de cuidar de pessoas. Agora, voudrais doiser, beleza, nem vai cuidar mal, se você remerai já, agora, assim, bem de vegetariano, a porco e porco. Agora, Deus na rua Barrabul, a Tigüene kat een autre persoon Barrabul. Ag hemala de nifik, dan nifik meer pas maison de lucht meer, ag nu kom je kovers per jour meer. Kleven die doen de kovers. Ah ja, dat is goed. Nu kom je zo niet. Mais je mag niet doen, met je pet roos, dat daar die. Maar la keer een ningaf, hoe just, waar niet. Je weet die olé hebben die. Als het bij wij niet is, je moet gewoon bij garde govers, of just, we vinden die du. Just, je moet bij garde govers. Een persoon die is stalf, ik hoop in de roos, of just. En die stuurde vulganifiek, praat meer, puur had de lippen gwinner persoon meer, avec de persoon bij. Gifig laat, bra. Hem had laat, dan wil ik zeggen. Puur meer had de lippen gwinner persoon meer, maar we kunnen de persoon behagen. Gifig laat weer nog. Hoe ik het zeggen, man. Is solid. Ha. En de persoon daar, dat vindt u zwaar. Biscotten, wie laat je hem dan niet? Ha, maar wie laat weg, maar wie weer solid. Man net. A dificuldade da pessoa, então sei lá, a minha me change a plasma. Doet van plasma meer, a wc, puis ou alors non c'est comme tu. Até já a mim, mas que me hoje, a gente change plasma. Agora hoje mal o dificuldade, o bom da govers a pessoa. Hoje, a gente man tige estala, na que geji de rosa, a hema de hul dan een persoon puur meer gaan break de zakjes meer avec de zakjes bagé. Oh, mais là c'est une personne hema had laat, maar weer wel laat, om een klein man met taken winnen. Ze hebben ook om in de